Ja, Bart, jij al 10 om te zien, om het bij jou alleen maar goede herinneringen oproepen, denk ik, aan vroeger. Vertel eens. Het zijn fantastische jaren geweest, vanaf 1989 tot, ik denk dat 2000 of zo. Hè, waar dat, ja, de fantastische jaren van 10 om te zien, in de zomer, maar ook in, tijdens het jaar. En ik moet eerlijk zeggen, zoals we hier nu terug kunnen optreden, geeft een heel nostalgisch gevoel. En een heel leuk gevoel dat de liedjes uit Vlaanderen, dat die mensen nog altijd meezingen. Dat de mensen vinden dat fantastisch om zo samen te horen, met de familie te komen kijken en alle liedjes mee te zingen. Dat is geweldig. Zon, zee, strand en muziek, dat is voor jou de ideale zomer, veronderstel ik? Ik heb eens nagekeken en ik heb heel wat liedjes dat daarover gaan. Over de zee, nogal redelijk veel eigenlijk. Maar het is natuurlijk een heel mooi thema. En ik ben eigenlijk een beetje een zonnejongen. Ik ben ook geboren in augustus, dus ik ben een leeuw. Dus een echt zomerjongen. Hè. Is het een drukke zomer dit jaar voor Bart Keil? Het is heel druk, omdat er vooral met corona waren heel veel uitgestelde optredens van vorige jaren die doorgaan. Er stonden al heel veel optredens op, dus ik treed ook op met de nieuwe liveband. Dus dat allemaal tezamen is heel druk. Plus, al die lege momenten moet ik gebruiken om met Luc samen te repeteren voor onze nieuwe theatershow. Luc en Bart een paar apart. Die in première gaat in september alweer, dus het wordt nog hard werken. Is dus al klaar, jullie nieuwe show? We zijn nu bezig met de regie. De decors zijn ze aan het maken en we staan al redelijk ver. Laatste vraagje, vakantie voor Bart Keil en voor Luc. Hebben jullie nog plannen? Gaat er een vakantie komen dit jaar? Goh, er staan nog een viertal dagen op om op vakantie te gaan, maar meer zit er echt niet meer in. Nee. Jammer. Toch blij? Maar Laxine, ik had wel heel veel werk en heel veel positief, leuke jobs. Maar soms heb ik wel eens nood aan dagsgerust, maar we vinden het wel. Geniet ervan, Bart. Merci, dankjewel.